goedemorgen. Goedemorgen. Nick. Nee. Niels. Ik dacht dat je kent Ja, me jongens, toch jullie nog? zijn met zoveel. Ik kan jullie op een gegeven moment niet meer uit de... Uit elkaar halen. Wat heb jij nou bij je? Mag ik dat zien of mag ik dat niet zien? Ja. Oké, nog even opnieuw. Niels. Ja, Niels. Hoe heet u? Loes. Oh ja, ik ben Erik. Mike. Ja. En Bart, dag Bas. Nou komen we niet heel druk andere cameraploegen tegen. De man met de microfoon. Wat is de bedoeling? Ja, we gaan opnames voor Funpop maken. Oké. En je ziet van Gewoon Doen TV? Ja, dat klopt. Van gewoon doen. Van de crew. Ja. En dan hebben we hier alles drukker de naam Gewoon Doen TV genoemd in onze uitzendingen van Funpop. Ja. Even naar meneer Bart. Want Bart, Ja. eigenlijk is dit een soort van, want dat mogen we in Onderweg mogen we dat wel zeggen, is dit een soort van spontane overval, hè? Ja. Maar een spontane overval min of meer via de WhatsApp, hè? Ja. Want wat is eigenlijk de bedoeling? Nou, wij komen eigenlijk jou interviewen. Ja, En jij zei, nou, dan komen we jou wel onderweg tegen. Maar wij wisten niet dat jij ons dan ging overvallen natuurlijk. nee, dat ontstond eigenlijk pas net in de wagen. Want eigenlijk, wij werken altijd op toeval. Wij rijden rond. Wij hebben hier net 2 straten verderop, echt op zijn Onderwegs. Daar stonden 2 mannen in den hoofd te schoefelen. En daar hebben wij een mooi verhaal van weten te maken. Maar wij vonden dit eigenlijk wel zo leuk dat we door jullie overvallen zouden worden. Dat wij dachten van, weet je wat we doen als we de auto uitstappen? En dat weten zij dan weer niet. Dat vinden wij dan weer leuk, dat ook er toch nog wel wat spontaniteit in zit. Dan zetten we gewoon de camera aan en dan vragen we eens aan hen wat zij nou precies aan het doen zijn. Want jullie komen mij interviewen, Ja. maar waarvoor, Bart? Voor Funpop. Ja, zeg jij het maar, Loes. vertel jullie maar. Voor Ja. Funpop. Ja, en waar gaat dit specifieke interview nou? Want Dat gaat erover omdat de burgemeester weggaat. burgemeester Kees. Ja. Ja, burgemeester Kees hè, van Horst en de Maas. Ja. Die is er tussenuit gegaan. Ja. Die smiegt. Kees, Ja. als ze zit te kijken. Nee, maar dat zeggen we omdat mensen in Horst en de omgeving die vinden het toch wel jammer dat burgemeester Kees Ja. weg is. Waar is hij ook alweer naartoe gegaan? Hè? Naar Marjorijstad. Kijk, Kijk. zeg het nog één keer, Loes. Naar Marjorijstad. Ja, want de gemiddelde Limburger die heeft daar nog nooit van gehoord. Hè? Had jij er alles van gehoord? Nee. Nee, hè? Nee. Jullie zijn daar geweest inmiddels, Ja, hè? wij zijn er. Jij hebt volgens mij ook burgemeester Kees geïnterviewd, hè? Ja. Ja, want dat heb ik gezien op jullie eigen YouTube-kanaal. Van Gewoon Doen TV heeft een eigen YouTube-kanaal, Ja. hè? Ja, dat klopt. Daar Ja. kunt ze het altijd op terugkijken. Ja. Daar kunnen ze het altijd op terugkijken. Hey, wij gaan nou dadelijk het interview doen. Ga je sticht dat doen? Allemaal. Met mij? Omdat sticht nou de microfoon vast is. Kleur het wel. Allemaal. Allemaal? Maar we gaan het allemaal samen doen. Oké, zullen we het dan, vind jij dat goed, Bart? Want jij bent de baas, hè? Ja. Eigenlijk. Eigenlijk Nee, niet, maar ze doen alsof. Als ze doen alsof. Ja. Oké. Want ik wil de vragen nog niet zien. Dit is ons programma. Oh, dat is ons programma. En wie gaat dan dadelijk de camera bedienen? Bart. Ik? Ja. Oké. Ja? Ja. Oké. En Niels, jij maakt foto's? ja. Ja? Oké. En ziet je altijd met dezelfde crew op pad? Nee. Oh, soms zijn er ook wel eens andere mensen bij. Want met hoeveel ziet je in totaal van Ben Gewoon Doen TV? Bart. Met hoeveel zijn we in totaal? Met 7, 8? 7 of met 8 mensen? Oké. Ik dacht van 9. Ook goed. Ook goed. Tellen jullie mij erbij? Doen we er ook voor? Nee. Ja. En ik ben er wel eens geweest. Je hebt echt een fantastische studio. Hè? We zijn er ons ontzettend blij mee. Ja. Ja. Want wat heb je allemaal in de studio? Dan hebben we filmlampen en we hebben
Een autocue. Ja, dat klopt. Je hebt een autocue. Ja. Ja. Leg even aan de mensen uit die dat niet weten, Loes. Wat is een autocue? Leg het even uit leg het even uit op zijn loes. Nou, Wat is een autocue? dan kun je dus, dan typ je iets in Ja. wat je wilt gaan zeggen en dat staat er dan op. Maar dat zien de mensen thuis niet. Kijk. Nou ja, ik had het zelf niet beter uit kunnen leggen. En dan zie Ja. je dus, als je dan in de camera kijkt, dan zie je dus eigenlijk de autocue, die Ja. staat er dan net langs, hè? Ja. En dan is het net alsof je in de camera kijkt en alsof je gewoon heel veel dingen uit je hoofd vertelt. Ja. Zo is dat, een autocue. Ja, dat klopt. Is dat nou het moment om ermee op te houden? Dit is het moment om mee op te houden. Friesjes! Ja. Had je beloofd dat je de Nee. friet zouden gaan eten? of Nee, zo? maar Loes vertelde onderweg dat hier in Amerika een hele lekkere friettent zit. Echt hoor? Ja. En we begrepen dat we in tropenrooster werken vandaag. Ja, wij Dus, wel. ja. Dus dan moet er ijs of friet komen dadelijk. Oh, is dat een keiharde afspraak, Bart? Dat als is jij een keiharde met de crew op afspraak, pad gaat, of ijs of friet, Als het boven de 26 graden is, ja, maar dat is het nou nog niet. dan kom ik er weer goed vanaf. Smiekt! Ja. Maar Loes, hoe weet jij nou dat in Amerika dat daar lekkere frieten te krijgen zijn? Hoe weet jij dat? Ja, omdat ik daar wel eens geweest ben. Ah. En hoe kwam je hier dan terecht? Ja, met de fiets. Oh, met de fiets? Ja. Want je woont in Hegelsum. Den Hegelsum. Ja. Is het daar leuk wonen? Ja. Vertel. Vertel. Ja, met hoeveel woon je daar? Nou, daar woont eigenlijk mijn vader. Ik woon zelf in Horst. Oké, dus pap die woont in Hegelsum, maar daar ben je vaak. Ja, dan ben ik vaak. En als je dan gaat fietsen, fietst pap dan mee? Ja, want we fietsen op een tandem. Oh, gezellig. Hallo. Goeiedag. Goeiedag, onderweg. Ja, wie altijd? Ja, ik ook. Ja, dat zie ik. Waar moet je naartoe? Ja, naar Amerika, daar ben ik al, hè? Ja, dat ziet je al, ja. Ja, naar Horst. En wie moet je gaan halen dan? En mevrouw Kleuskes. Oh, mevrouw Kleuskes. Ja, Die gezellig. gaat je nog halen. Die ga ik nou halen. Ja, fijne dag. Je hebt ook een leuk beroep. Fijne Ja, dag, ja. waar je? hè? Oh ja. Hey, en om nog het verhaal even af te maken van de burgemeester, die was vertrokken. En de burgemeester die zoekt ook altijd op Funpop. Want dan gaan we met Ellie en gaan we ook weer uitgebreid aandacht besteden aan Funpop. Die zoekt altijd in de jury, hè? Ja, dat klopt. Van de jury van de Fun Factor. Dat is de talentenjacht, hè, van Funpop. En omdat een burgemeester was vertrokken, wat betekent dat nou? Ja, dan hebben we een vervanger, nodig. En jij ziet nou met Gewoon Doen TV. Je hebt eigenlijk heb je gewoon... Jongens, ben ik nou de enigste die dat vindt? Of hebben die gewoon veel leukere bedrijfspolo's dan wij? Ja. Ja, Ja. ja hè? Of niet, Mike? Ja. Die van ook zien veel leuker, hè? Ja. Ja. Dus het is de bedoeling dat er nou een nee komt in de jury. Ja, dat klopt. En die ziet geen zeuken. Ja. We hebben opdracht voor gekregen. Ja, en wat verwachten jullie dan eigenlijk van mij, Bart? Nou, omdat jij ook in de jury Frietjes! Nee, omdat jij ook in de jury zit, Bas, wil ik natuurlijk ook graag weten wat jouw voorkeuren zijn voor een jurylid. Oh ja! Ja. Ja! Ja, want de oude voorzitter Kees Verrooy heeft ons een lijstje meegegeven Ja. met waar de nieuwe jurylid aan moet voldoen. Ja, want Ja. hij was altijd juryvoorzitter, hè? Ja, en Loes heeft dat lijstje bij zich. Ja. Dus dat kun je wel laten zien aan Bas, hoor. Oh, dus dat mag ik wel zien. Oh ja. Even kijken, dus het lijstje van burgemeester Kees. Verstand van muziek. Ja. Wat staat er naar bovenaan? Goede uitstraling. Oh, goede uitstraling. Goed luisteren. Goed luisteren. Geen angst. Geen angst. En je moet zelf ook goed kunnen zingen. Ja, maar dan val ik al af. Oh, maar dat is niet met terugwerkende kracht, hè? Dus ik kan, omdat ik zing als een kraai, kan ik dus niet alsnog uit de jury Nee. worden gestopt. van- Nee, dit Nou, jaar dat is niet. een pak van mijn hart. Dit jaar niet. Dat is een pak van mijn hart. Even kijken.
En ik zou nu zelf mogen zeggen, min of meer, waar dus Ja. een nieuwe jurylid van... Ja. Het zou ook wel een dame mogen zijn. Ja? Ja, dat vind ik wel... Dat is verrassend. Is dat verrassend? Ja. Oh, Ja. Ja. Dat is wel jammer eigenlijk. Want vertel maar, zal we al geweest zijn. waar zijn jullie al geweest dan? Bij Joep. Joep van Wegberg. Bij Joep van De Joep van Wegberg. Ja. Singer-songwriter uit Ja. Horst. En bij Kees van Rooij. Ja, Nee. oud-burgemeester Kees. Maar ja, die... En bij? Ik kom even niet op de... En bij Roy. Roy. Roy van Beek. Bij Roy Roy van van Beek. Roy van Beek, de zanger De van zanger, die Pigtail onder andere. Pigtail, Kids Ja, Don't ja, Stop. ja. Maar Die waren heel enthousiast allebei, maar ja, die vallen wel af dan. Als jij graag een vrouw... Oh, dus mijn stem telt echt mee. Ja, ja, ja. Ja. Oké. Mag ik er nog één nachtje over slapen? Ja. Oké. Nou, dit hebben we dus laten zien. Hè? Waar moeten ik vind het wel heel spannend. Vinden jullie het ook spannend? Wie dan Ja. uiteindelijk de nieuwe... Ja, Ja. we zijn hartstikke benieuwd wie het gaat weer. De vinger de moeie naar het sloeten.